Maar dat doe ik thuis ook, hè. De hele dag kan ik het tegen zeggen. De hele dag. Overal, overal. Maar wat merk ik nou? Als ik met mijn vrienden ben, kan ik het ineens niet meer zeggen. Ik heb in mijn hoofd een soort stoer mannen macho ding ontwikkeld. Zo van, je gaat toch niet zeggen waar je vrienden bij zijn? Jezus. Als je wil dat ze denken dat je echt onder de duim zit, moet je het vooral constant zeggen waar je vrienden bij zijn. Je gaat toch niet bij je vrienden zitten? Ik hou van elke, over elke. Dat doe je toch niet? En s'avonds gaat mijn telefoon ineens. Hé, jongens, mevrouw, even ja. Hé, hey, hallo? Hé. Hey. Is laat nog niet. Nee, niet te laat. Tuurlijk niet. 1 pita kaas. Neem ik voor je mee als ik kan. Ja. Oké. Yep. Vrouwen kunnen nooit een gesprek eindigen. Yep. Yep. Maar dat is pas volgend jaar. Yep. Yep. En dan zeg ik, kom van jou. En dan zeg ik, tuut. Maar ze weten het, hè. Oh, hij is met zijn vrienden. Dan gaan ze terugbellen. Tring. Hallo? Waarom ik zeg net, ik hou van je. Oh, je viel weg. Oh, oké, nu dan. Kom van jou. Ik ook. Ik ook, van wie? Jij. Jij, ik ook van jij. Je bent toch geen Turk? En wat lees ik laatst in de krant? Steeds meer mannen in Nederland gaan zittend plassen. En mijn vraag is hier vanavond. Zitten hier mannen die om welke reden dan ook regelmatig zittend plassen? Daar één. Hier. Nee, hè. Hier. Nee. Hier. Nee. Kijk. Nee, nooit. Nooit. Nee, hè? Nee. Je lacht te lang. Nu willen ze... Deze was goed. Nu willen ze het plassen. Beloof me één ding, jij moet nooit vreemd gaan. Je kan niet liegen. Zo, vooral maar vragen. Ben je vreemd gegaan? Vrouwen kennen niks in het midden. Het is of ophemelen of kapot maken. Vrouwen weten niet, weet je, van zoveel, dit een beetje inschatten. Nee, het is of dit of dat. He, mannen, je weet precies waar ik het over heb. Heb je niet soms een ruzie met je vrouw? Dat ze dingen roept en roept en roept en roept. Dat je denkt, Het enige is dat ik dat kopje niet in de vaatwasser heb gedaan. Wat heeft mijn moeder daarmee te maken? En slopen is leuker dan bouwen, altijd. Slopen is, dat weten wij mannen, slopen is altijd leuker dan bouwen, altijd. Het is niet voor niks dat voetbalhooligans na een verloren wedstrijd altijd een bushokje slopen. Toch? Het gebeurt nooit dat ze naar buiten komen en zeggen, wat? 2-0 verloren? Verdomme, we bouwen een bushokje. Pleinstel 43, we gaan jou renoveren. Maar dan begint het. Schatje, zou toch gisteren? Ja, morgen. Schat, we zijn al een maand in het puin. Ja, morgen. Schat, we hebben al 2 maanden geen douche. Ja, morgen. En je weet hoe je vrouw dat op een gegeven moment gaat oplossen, hè? Op een gegeven moment gaat ze het niet meer intern oplossen. Nee, ze belt John Williams. Heel Nederland gaat weten wat voor sukkel jij bent. En John Williams verschijnt ook altijd. Met zijn veel te diepe veehals altijd, hè? Met dat borsthaar zo en een kapsel uit 88. Niemand snapt wat voor kapsel het is. Komt hij binnen. Wat is hier aan de hand? Wat is hier aan de hand? Wat is hier aan de hand? Zelf kan hij het ook niet. Neemt die mannen mee die het wel kunnen. Gaat hij koffie drinken met je vrouw. Die vuile flikker dat het is. Ja. Waar is je man dan? Waar is je man? Waar is je man? Waar is je man? Oh, daar ben je. Wat voor man ben je nou? Wat voor man ben je nou? Noem jezelf een man. Noem jezelf een man. Wat voor man ben je nou? Bij mij moet niet flikken, ik sla die hele curry uit zijn borst.